of the beast. Sometimes you think people doesn't know about it, but they do. And I can remember a young guy who asked me what those four beasts in Daniel represent. And today I want to present this to you guys like I did that for him in the Nederlands, hè? Ga je Nederlands spreken? Yes. Okay, dan vertaal ik. It's better than my English. Okay, dan. Ja? En ja, even terug. Entra by ni delante nem para trás. Tá, mira luz ende. Yes. Nou, we zijn laatste keer op deze pagina gebleven. Op dit pagina. Even kijken. Yes. Deze beesten vertegenwoordigen iets. Wat vertegenwoordigen ze? Kingdom. Power. Power and kingdoms. Ja. De lion. Je hebt de leeuw, het leeuw. Het beer met de 3 ribben in zijn muil. De leeuwpaard. En de angstaanjagende vierdier met ijzeren tanden. En de 4e dier met de ijzeren tanden en de 10 hoorns. Dus daar zijn de 4 dieren. Oké, de leeuw met de adelaarsvleugels. Voor welke rijkdom vertegenwoordigt deze leeuw? Babylon. De rijkdom van Babylon. De leeuw is de koning der dieren. En de arend de koning van de vogels. Wat de macht en snelheid van de veroverings van Babylonia symboliseert. De snelheid van de veroveringen. Van die veroveringen, ja. Je kunt ook zien, hè, die leeuwen die zijn op die poort van Nebukadnezar, die staan nog steeds. Nog steeds, ja. Ben je daar geweest? Ja, ik heb dat gezien. Je hebt ook in Turkije, heb je waar Suleiman de woonkamer was, is dezezelfde leeuw in die poort. Heb je dat ook? Ja. Dus. Je hebt, wat kunnen wij vertellen van deze rijkdom, van deze kingdom? Wat is het punt die hun in het tijdperk dat hun benadrukt als kingdom? Ze waren natuurlijk wereldwijd, zowat. Ze waren heel erg trots. Heel rijk. Ja. En de Babylon van toen symboliseert nu de Babylon van nu. Dus wij leven in een tijd dat snelheid, zuster, heel snel gaat. Oeps, de week is bijna voorbij. Want de dagen, het is alsof ze 1/4 tijd volhouden dan normale dagen. Van vroeger dan. Vroeger persoonlijk heb ik het gevoel dat een dag langer duurt dan nu. Het is alsof in 4 stukken verdeeld. Ja. Dus dat is een karakteristica of een eigenschap die wijst ook op de tijd van ons. We gaan verder, hou dat in gedachten. We gaan naar de beer met de 3 ribben in zijn mond, in zijn muil dan. En wat stelde deze rijk? Want dit rijkdom heeft
uiteindelijk dit rijkdom veroverd? Medio-Perzië. Wat karakteriseert deze tijdperk? Als wij denken naar nu, wat is in dit tijdperk dat wij terugzien ook nu in deze tijd? Ze hadden een soort absoluutheid, hè? Niks kon veranderd worden. Ja. De rebben die staan voor de rijken die ze hebben verslaan. Maar de punt van deze tijdperk is, zoals u zei, alles was zonder liefde, zonder meedogenloos, zonder misericordia, zonder genade naar een andere toe. Alles was hard, zonder liefde. Dus zien wij dat terug in onze tijd? Nu? Dus we hebben nu 2 eigenschappen die uit 2 verschillende rijkdommen komen die wij terugvinden in onze tijd. Ja? De derde. De leopard. Which voor met deze 4 vleugels. Welke rijkdom represent deze? Misschien een naam van een man ook. Griekenland, Alexander. De Grote. Mevrouw de Grote. Ja, gelukkig geen Alexander, want Nee, die nee. is niet lang. Nee. De vleugels benadrukt de rijkdom, de enorme snelheid van zijn omvars, of dus ommars. De 4 koppen wijzen op de 4 generaals die het rijk naar zijn dood verdeelt. Wat zat in dit tijd van eigenschap die wij nu in onze tijd terugvinden? Het is hun onderwijssysteem komt van de Grieken, de filosofie komt van de Grieken en de filosofie hebben we nu ook nog steeds. Ja. En het is ook, ze denken van we kunnen goed doen, Mhm. maar ze kunnen het niet. Want net zoals Mag de zuster mijn microfoon? Ja. Ja, dus het onderwijssysteem van Griekenland zie je er in de filosofie die ze hadden. Paulus had daar heel sterk mee te maken, want uiteindelijk die Griekse filosofie, dat zij de wereldse wijsheid boven alles zetten en het woord van God maar zagen als dwaasheid. Dat heb je nu eigenlijk ook. Ja. En ja, ook het onveranderlijke. Ze denken van, we kunnen het allemaal zelf wel. We kunnen goed doen. En God die zegt, nee, zoals een panter zijn vlekken niet kan veranderen, zo kunnen jullie ook niet goed doen, terwijl je slecht bent. Dus hun denken dat hun meer dan God zijn. Dat ze het allemaal wel zelf kunnen. Oké, ja. Dus we hebben nu 3 eigenschappen van groot belang. De nummer 4. En de laatste beest. De beest die eigenlijk... In welke tijdperk heeft dit mee te maken? De laatste beest? Welke tijdperk heeft het mee te maken? Romeinen. En zitten wij nu in die tijdperk? Oké. Het ijzer is gegeven. Ja. Want als wij kijken naar de eigenschappen van de laatste 3, vormt samen met de laatste beest het totale pakketje van wat in dit, laten we zeggen, zelf dit wijst aan dat wij in de laatste tijden leven. Zelf alleen maar om te kijken van, wij hadden rijkdom. Wij zijn rijk. Ja? Maar we hebben geen liefde voor elkaar. Wij houden niet van elkaar. En nu? Wij willen het allemaal zelf doen. We denken dat we beter dan God zijn en we denken dat we beter weten dan God. En dan komen wij in de laatste tijd. We hebben al deze karakteristica's in de laatste tijd. De beest van de laatste tijd
Wat is zijn doel? Waar andere rijkdommen we hebben gezegd, hun karakteristica, bla bla, wat hun opging. Wat is eigenlijk de karakteristica of la karakteristica de esta bestia? Hij verslindt alles. Hij komt om te... Hij is erger dan al de rest, omdat hij verslindt en vertrapt en er blijft niets over. Hij is heel erg vernietigend. Ja. Hij heeft een wond, maar die wond, die moet helen. Ja? Is die wond nu geheeld, ja of nee? Ik zou zeggen ja, ik zou niet zeggen nee. Of bijna. Ik zou zeggen ja. Want we zitten al in de tijdperk waar de kerk en de staat één zijn geworden. Het is alleen nog niet wereldwijd zo. Maar als wij terugkijken, we zeggen Amerika. Amerika is de dominantste land van de wereld. Ja? In de dominantste land van de wereld zijn akkoords getekend van religie en staat. De Blue Law, hij komt. Dus voor mij, het is in Nederland nog niet zo helder. Het is ook, we voelen de effect nog niet van. Maar dat betekent niet dat dat lei of dat law er niet is. Alleen zo'n law moet heel veel andere laws moeten vanaf, zodat het wereldwijd kan gelden. Zijn ze daarmee bezig? Oh, het kan heel snel. Kijk maar naar corona. En daar kom ik erbij. Als we zeiden net, 1 dag duurt niet meer langer dan vroeger, toch? Dus de snelheid van de lion zit hierin. Dus dat, wanneer die helemaal klaar is om effect te zetten op alle andere landen, het is alsof we knippen van het oog. We knippen onze ogen en ineens zitten wij in een realiteit waar wij, A, heb je ervoor voorbereid? B, ben je er klaar om als Luther te staan voor de Assemblea, om je geloof te betuigen? Heb jij dat vertrouwen in de Heer Jezus dat Luther had? Dat hun hem niet konden doodmaken? Of ben je bang voor jouw leven en je laat alles zakken en je gaat hierin mee? Je mag in ieder geval wel zeggen dat Luther, die had wel superveel durf, als je kijkt. Maar God, die had niet voor niks een heel voorzichtig iemand aan zijn zijde gezet. En dat was Melanchthon. Melanchthon. En die zijn samen ook in dezelfde kerk liggen ze begraven. Ja? Maar Melanchthon had echt een dempend effect op Luther. Want als hij niet geregeld had dat zijn vrienden hem direct na zijn getuigenis hadden ingerekend, dan was het niet goed gekomen met Luther. Precies. Dus je hebt hele durvals nodig, maar je hebt ook een paar voorzichtige mensen nodig die durvals een beetje temperen. Ja, ja. En als ik daaraan denk, zuster, ik zeg, Jezus, zet me niet daar. Paso. Ik zou ze zoendrareren. Ik zou ze allemaal zoendrareren. Ja? En ik zou ze ook duivels noemen en demonen noemen. Dus ben ik niet de persoon om daar te zetten. Zeg ik tegen de Heer. Ik zou niet rustig blijven als Luther. Want ondanks dat ze Luther heel veel gemene dingen hebben verteld, hij bleef rustig. Hij bleef beleefd. En hij toonde de karakter van de Heer Jezus. Nou, als ik daaraan denk, ik denk, dat is onmogelijk voor mij. Maar ja, God weet wat hij doet. Je weet niet, want in deze tijd wordt het erger.
dan in het verleden, schrijft Ellen White. Want toen hadden de protestanten alleen met het beest te strijden. Ja. Maar nu heb je het afvallige protestantisme en het beest gecombineerd. En het Dus het systeem. zal nog Ja. heftiger zijn dan toen wat de protestanten Dat- hebben doorgemaakt. En Ja. dat betekent iets. Ja, niet alleen dat. Je hebt ook dezelfde, kijk, je hebt ook de sifting. Sarandeo, el sarandeo. Deo, ja, je hebt ook die sifting. En, dus je hebt ook de mensen van Gods kerk die ook tegen jou komen. Dus je hebt niet alleen de Romeinse katholiek en de protestant en de staat, maar je hebt ook je broeders en zusters Die daar tegen je van je eigen aankomen. kerk die ook tegen jou komen. Dus, Dus ja. het is, en sowieso ook je familieleden die niet zijn bekeerd. Dus Ja. het is eigenlijk van, het is echt, ja, het is, kijk nu, nog steeds heb je bijvoorbeeld, ja, misschien ben je moeder niet eens met je of je vader niet, maar ze zijn toch een beetje tolerant, weet je. Of nu ook, nu op deze moment, die broers en zusters van de kerk, ze zijn niet eens, maar ze zijn toch een beetje tolerant. Maar wanneer Gods geest Weg is, weggaat, er is dan- geen tolerantie meer. Nee. Is klaar. Ja. Zoals wij definiëren nu dat wij in de laatste tijd zitten. Zoals vorige les hebben we gedefinieerd dat wie de beest is. Ja. Nu definiëren we in welke tijd we leven. Dit is ja, de Bijbelse profetie over welke tijd of de tijdperk. Eerste vraag in de les, de vraag in de les was: hoeveel tijd heeft de beest om koning te zijn op deze wereld? Of voordat hij dat wond aan de hiel kreeg. En dat was de tijd voor de wond. Ja? Daarna heeft hij een wond gekregen. En nu leven wij in de tijd waar hij die wond aan het genezen is. Ja? Dit is voor 42 maanden. We kunnen het berekenen en we kunnen Bijbel voor gebruiken. Genesis 7:11. Vers 24 ook, 8, vers 3 en 4. We vermenigvuldigen deze 42 maanden met 30 dagen. Want eigenlijk een maand op zichzelf is 30 dagen, 31, 30. Maar wij ronden het af op 30 dagen, is 1260 dagen. Dit is de principio di dia pa año. Dus de voordatum van elke jaar. Ja. Volgens Numeri, vers 14, 34 en Ezekiel 4, 6. 1 dag, profetische dag, telt voor een hele letterlijke jaar. Dus dan kunnen we zeggen, die 1260 dagen is 1260 jaar. Ja? Ik moest even nadenken, moet ik zeggen. Ik moest even nadenken toen ik met die les bezig was. Want ik zat even te denken, ik wist wel dat Joden, die hebben voor iedere maand 30 dagen. Ja. Dat is een gegeven. Maar ik zat wel even te denken, ja, hoe bewijs je dat nou bijbels? Dus ik zat eens even te kijken naar die teksten in Genesis. En wat je daar eigenlijk tegenkomt, is het voorbeeld van de zondvloed. Omdat precies ze zeggen, Noach die was 600 jaar oud. Ja. En in de tweede maand, op de 17e, begon die zondvloed en die duurde 150 dagen. Ja. En dan staat er daarna dat in de 7e maand, ook op de 17e, hield het op. Dus dan kun je kijken, oké, er zijn precies 5 maanden zaten daartussen.
En die 5 maanden, en ze zeggen dat zijn 150 dagen, dus dan is het makkelijk. Deel maar die 150 en dan ga je dat delen. En dan kun je inderdaad bewijzen dat het precies 30 dagen zijn. Ja. Maar ik vond het wel een goed voorbeeld, want ik was hem ook even kwijt. Als iemand me had gevraagd hoe kun je dat bijbels bewijzen, dan had ik het ook even niet geweten. Dus, Ja. Maar zo zat het dus in Ja. elkaar. Ja. Nee. Hoe kan je het bewijzen? Nou, bij mij ging het. Broeder Steven had mij in een appgroep gezet waar alleen maar mannen zaten. En ik was de enige vrouw in die app. En elke dag is dezelfde discussie. Of de wereld rond is of plat is, hoeveel profetische dagen er zijn en wat Jezus heeft gedaan wel en wat de duivel doet. Dezelfde dingen elke dag. Ik ben ervan uit. Ik zei tegen hen, jullie zijn bezeten, want jullie praten elke dag dezelfde dingen. Dus, maar dat heeft de curiositeit, nieuwsgierigheid in mij wakker gemaakt. Ik zeg, laat me eens gaan kijken hoe ik dat eigenlijk kan bewijzen. Dus toen heb ik, voordat ik uit die groep mezelf heb verwijderd, want ik hou van mijn rust, mentale rust, heb ik dat hele ding in die groep gezet voor hun en toen ben ik weggegaan. En ik zei tegen hem, stop met mij te zetten in een groep waar alleen maar mannen zitten. Ja. De conclusie van de vraag van in de les, de koninkrijk moest eigenlijk 1260 dagen duren. Ja. Ik heb even een beetje een site history erbij gezet. 538 jaar voor Christus. Of na Christus AD, hè? Ja. Papa, de paus, Alan Taco. Wie kan dit voor mij vertalen? Of zal ik het in het Spaans doen? Is, ja. Ko adero ta ultimo editres tribu ng Ariana. Ja. Pauselijke overheersing begon toen. De overheersing van de pausen. De overheersing begon in 538. Ja. En hij eindigt op 1798. Ja. De resultaat hiervan is, hij had verwond mortaal. Dus hij zou niet snel aan de power komen, aan de kracht, aan de macht komen. Maar de dag gaat komen dat dit wond wel gaat helen en hij wel de macht gaat hebben over ons. Of over deze hele wereld. Samenvatting van de identificatie nu. 1. We hebben de macht, de politieke macht. Dus de beest en de kingdoms. Ja. 2. Hij doet blasfemie. Dus hij doet alsof hij God is. En hij kan zonde vergeven. Hij heeft exactly 1260 jaren geregeerd. En hij heeft dan een wondje gekregen in 1798. Dus dat is allemaal het verhaal voor wat nu komen gaat. Ja? Dus we hebben dat ook geïdentificeerd. Nou gaan we even over naar onze toekomst. Ik heb een vraag. Ja. Hoe lang, toen hij die wond heeft gekregen, hoe lang bleef hij dan stil? Of bleef hij met die wond? Volgens profetie hoort hij 1260 dagen met die wond te blijven. Nee, want die wond kreeg hij aan het eind van de 1260 jaar. Ja, dus op het einde. Ja, maar dan kun je niet zeggen dat die wond zelf 1260 jaar duurde, want Ja. dat was aan het eind van de 1260. Oh, begin om 17. Maar je kunt niet uit de Bijbel heel duidelijk halen wanneer hij je geneest. Het staat er namelijk niet. Je kunt wel weten. Je kunt wel weten dat hij die dodelijke wond kreeg en dat die dodelijke wond ook zal genezen,
Omdat je in Openbaring weer vindt dat dat de hele wereld met verbazing het beest achterna ging, staat er, die de dodelijke wond had en die genezen was. Dus je weet dat er een moment komt dat het geneest, en dat is op het moment wanneer de hele wereld met verbazing het beest achterna gaat. En als je dat ziet gebeuren, dan weet je dat die dodelijke wond genezen is. Dus het is eigenlijk net als de tekenen destijds. Als je dat ziet gebeuren, dan weet je dat die dodelijke wond genezen is. Ja. Dus maar in principe, bijbels gezien, gericht, het hoort 1260 dagen te duren. Bijbels gezien gericht. Maar de wond gaat helemaal totaal helen wanneer hij weer op de macht komt. En dat is na de Blue Law. Dan is zijn wond helemaal geheeld, want dan heeft hij terug de macht. Ja? Zuster Jennifer, twee dingen niet om elkaar. Ja. Als je even vraag 10 leest, dan staat er: hoe lang zou het pausdom regeren voordat hij een dodelijke wond kreeg? Ja. Dus hij regeerde, die overheersing duurde 1260 jaren. Ja. Daarna kreeg hij die dodelijke wond. Dus het is niet dat die dodelijke wond 1260 jaar duurde, maar de overheersing van zijn regering duurde 1260 jaar. En Even daarna kreeg je de dodelijke wond. Kijk maar in vraag 10 in je sabbatschoolboekje. Ja, ik zag dat vraag ook. Daarom heb ik het zo gezet. Want laten we zeggen, de Bijbel geeft duidelijk aan tot wanneer de profetie doorgaat. Wanneer wij van ene kant naar andere kant over moeten gaan. Ja? In jaar 538 begon zijn regime. Zijn overheersing. Volgens mij deze plaatje is beter. Dan kan ik het even in papiaments. Het is een beetje moeilijk van Nederlands naar papiaments, dames en heren, om mijzelf uit te leggen, maar ik ga mijn allerbest doen. Ja? In 538 begon zijn macht. Hij heeft heel veel dingen gedaan en veel mensen pijn gedaan. Dat tot Alexander de Grootste kwam en hoe heet die andere man ook weer, die kapitein? Berthier, ja, die Franse man. Oké. Dit is 1260 jaar geduurd, als ik het goed heb. Maar dat is de overheersing. Dat Ja. is de macht. Dat jij kan niks doen zonder dat hij jou achtervolgt. Dus hij, in die tijd achtervolgt iedereen die tegen hem is. Oké, dus hij wilde iedereen vermoorden die tegen hem was. Ja, Ja, in die 1260. 160 jaar. Oké. Oké. Die macht, want vergeet niet, wat is die dodelijke wond? Mhm. Die dodelijke wond is... Oh, ga ik te snel? Is dat niemand vertrouwt hem meer. Hij kan niet de macht nemen omdat hij in die tijd zoveel andere mensen pijn heeft gedaan. Ja, maar pas op, wat gebeurde er bij die dodelijke wond? Bij die dodelijke wond werd hem de burgerlijke macht ontnomen. Ja. En wie deed dat? Dat was die De kapitein. generaal Berthier, Ja. want die nam hem gevangen en toen was het met zijn burgerlijke macht gedaan. Ja. Dat was die dodelijke wond. Maar in die 1260 jaar had hij die burgerlijke macht wel. Want hij vervolgde namelijk al die mensen in die periode. Ja, en dat bedoel ik. Ja. En mijn Ja. vraag was een beetje Want moeilijk. die macht was niet in één keer. Nee. Het is hetzelfde als de zondagwet niet in één keer gestablished kan worden. Het gaat zijn tijd kosten. Ja, maar laten we zeggen, een paar jaar geleden had hij helemaal niet nu de gehoor van de mens die hij nu heeft. Ja, iedere leider die gaat naar hem toe. Wie niet zijn
consejos, Ja, zijn raad. zijn raad volgt, wordt eruit geplaatst, net zoals Maduro van Venezuela. Ja? Dus dat is, dus die macht, die macht heeft hij al. Sorry, door die De schermen is die eigenlijk die woon. al genezen. Ja. Snap je? Ja. Dus daarom zeg ik bijvoorbeeld nu, dus dus ja, zoals je zegt, mensen komen allemaal naar hem, de president, prins, dus ik zag ook nu prins Alexander, Willem-Alexander was ook bij hem. Ik weet niet als hij intussen tijd weer naar Nederland is, maar Ja, Willem, kom je van bij de paus. Juist. Ja. En ook bij Donald Trump was hij ook gaan. Dus eigenlijk, je ziet, dus iedereen gaat naar de paus toe. Voor misschien bidden voor de oorlog te stoppen. Ja. Of, dus hij is in de politiek. Precies. Ja, hij is in de politiek. Ja. En in de tijd van Venezuela, voordat Trump Maduro pakte, Maduro had hem gebeld en hem voor hulp gevraagd, maar hij zei nee. Ja. Omdat Maduro hoe is het met de lady Ja, hij is niet naar zijn voorwaarden. naar de voorwaarden van climate change toegegaan. Dus hij is één die niet heeft getekend. Dus dan zie je wie daar met die akkoord, ze noemen het de blueprint, niet met die blueprint zijn gegaan, die worden aan de kant gezet. Ja. En nu, Maduro wordt niet eens gezien als de president van zijn eigen land meer. Want hij heeft niet de paus. Hij heeft dat macht niet achter hem. Gehoorzaam, laten we zeggen. Dat gehoorzaamheid van hem is niet naar de paus toe. Ja. Ja? En als je goed kijkt, de rest wel. Kijk hoe groot Bukele is gaan groeien, bijvoorbeeld. Bukele. President El Salvador. Dus take a check. Take a look. Ja. Dus dan zie je dat die wond, die is al genezen. Alleen zit het achter de schermen nog. Ja? Dus eigenlijk wil ik zeggen dat we in de tijd, wat we zien ook, een van die leer van de Jezuïeten is om alles in de toekomst te zetten. Ja. En niet bijvoorbeeld, dus dan zeggen ze, oké, het komt wel, maar misschien over 20 jaar, laten we zo zeggen. Ja. En dus dan zit je te wachten over 20 jaar, maar het is al eigenlijk aan de hand eigenlijk. Het is een matter of time. Ja. Dat Maar God voordat eigenlijk, hij naar voren komt, moet dit gebeuren. Ja, Ja? Openbaring 13 vers 3. Ihinter mundo tabata admira ebesia. Hij moet een soort populariteit krijgen. Dat populariteit heeft hij nog niet. helemaal. Want Helemaal. kijk, je hebt Hij toch- moet het nog helemaal krijgen. Juist. Weet je wat het is ook? Dus we moeten ook de hele plaatje kijken. Dus je hebt ook mensen die eigenlijk tot nu toe bijvoorbeeld, dat wanneer je Jezus noemt, ga je dood. Of wanneer je weet die radicaal islam en zo. Dus ze moeten hun ook hebben om eigenlijk naar de pausdom ook te buigen. Ja. Dus je ziet die mensen, die zijn helemaal radicaal op een andere kant. Dus je moet iets doen om hun ook te kunnen brengen op deze kant. Ja. En dat is wat nog mis. En wanneer dat klaar is, Dan is het klaar. dan hebben ze iedereen onder hun. Dus Ja. nu toe, christen, kijk, de kerken zijn allemaal samengegaan, al in ecumenisch verband met Rome. Zoals je ook zegt, de kerkenstaat staat ook daar klaar. De zondagwet is ook daar al klaar. Maar je hebt die groepje die nog niet, je kunt hem niet, laten we zeggen, ja, dus die islam en zo, hebben ze een hele andere geloof. Dus Ja. je moet hen ook brengen. Dus nu zien we eigenlijk wat er aan de hand is met die hele oorlog. Daar in de West, Oost, Midden-Oosten. juist.
Het is om hun ook te pakken, want je ziet ook die moskee daar die ze hebben. Ja, Die willen ze ook, hoe zeg je dat? ja Weghalen. Dus om een één centrale religie te brengen. maken. En wanneer je dat hebt, dan kan ook de Bijbel zeggen dat die Wegdoen. antichrist zit en, hoe zeg je dat? Dus hij wil zitten, zoals Paulus zegt in 2 Thessalonians 3, 4. Hij wil alle adoration, Ja, aanbidding voor hem. Dus dat zoekt eigenlijk, hij. eigenlijk zoals we deze profetie studeren, dan één event dat wij een van deze jaren gaat zien, en een soort van buitenaard, is dat, want ik neem aan, islam gaat niet zomaar, eigenlijk, ze doen het wel achter de scherm, maar niet zomaar samenkomen met het westerse, dus onder de pausdom. Dus om christen. Ja. Dus het enige wat het kan, dat is de antichrist, dat Satan zelf hun daartoe brengt. Dat is dan... Nee, ja, ik wilde gewoon vragen. Een kleine vraagje hoor. Het islam is nog niet samen met het pausdom. Maar ik heb wel eens een keer, volgens mij, een preek gezien dat de imam, een grote, belangrijk persoon, wel bij de Hoort. ja. Goed zo. Ja. Ja, Ja. maar bij hun gaat het anders in werking. Ja, hun hebben een religie die eigenlijk de religie van de paus niet bespiegelt. Het is wel tegenovergestelde. Dus wat heeft, en we praten niet over de paus eerst, we praten over Jared. Want Jared, de second hand van de rechterarm van Trump, die heeft dat contact gezetteld met hun. Ik heb dat ook een tijdje achtervolgd en hoe dat is gegaan. Ja, de imam, je hebt katholieke imam, je hebt christelijke imam. Als jullie snappen, in onze lifestyle, je hebt christelijk, je hebt katholieke. In hun religie heb je dat ook. Ja? Je hebt de islamitisch en je hebt de moslims. Sunni en Shia. Ja, andere namen daarvoor. Ja, het geldt voor hetzelfde. Ja, wat is nou het ding hier? Die islam, die zit al daar. Wat hun moeten hebben, is de moslimse mensen. Ja? Het probleem van hun is de petroleum die ze overvechten. En de moslimse gemeenschap, laten we zeggen, die hebben in Iran de macht hierover. Ja? Dus voor geld nu, wat zegt de Bijbel? Esau me vendió por un plato de frijoles. Ja, dus they had sell their religion. I hope nobody will want to kill me tomorrow. They sell the religion for money. Yeah, for richness. You see all that the guys for richness. But they also cannot tell everybody I'm with the paus. Because their true religion is against the religion of the popes. Dus everything is going on quietly. But it is going on. Why do you think the last time, if you see the last time, Trump had several meetings of several religion people. And you had the Muslim, and you had the Islam, and you had the Jewish there. Dus everybody will be there on that table. They will say yes to the new laws. And only the kids from God who truly want to love God, to obey God, will have a tent to live in. Er zijn twee dingen. Ik zal even bij Nederlands blijven. Er zijn twee dingen wat we lezen in de geestelijke profetie, wat een extra zet zal geven aan mensen in dit verband. Eén is de rampen die over de wereld komen. Ja.
die mensen zullen overtuigen dat er iets gedaan moet worden. En tweedens, de valse wonderen die over de wereld komen. En als je kijkt ik zou me goed kunnen voorstellen dat de moslims ook op dat gebied bij elkaar komen. Want ze hebben heel veel eerbied voor Maria. Dat is wat ik heb gezien toen wij daar waren. Die hebben heel veel eerbied voor Maria. Dus wat wij lezen in de geestenprofetie is dat met die Maria-verschijningen en die valse wonderen die je zal krijgen, dat zij op dat punt bij elkaar kunnen komen. Ze hebben daar vlakken. Ja. Als Satan nog Jezus. Ja, Nou, en dat is wat eigenlijk de mensen van dat religie gaan overtuigen dat het goed is. En dan komt alles naar voren. Maar het is niet zo dat het nu niet zo is. Het is al zo. Het is al zo. Het kost alleen maar 2 zetjes nog om het te finishen. En it will be like this. You sleep, you wake up, and it's just total another world. That's what the Bible says. Wat ik wil zeggen ook, als je ziet, Ellen, wij zeggen ook, through spiritualism. Ja. Komt dus eigenlijk spiritualisme, dus zoals je zegt, ja, zoals je zegt, ze aanbidden ook Maria, sowieso het is van de dood. Dus het is, ja. Het Dus, heeft met spiritisme te juist. maken, de valse wonderen en die rampen samen. correct. Die gaan die laatste zetten geven. Juist, dus op Ja. die manier komen ze toch bij elkaar. Maar sowieso openbaring 13 zegt, er zal wonderen gebeuren. Ja. Vuur komt van de hemel. Dus Zoveel op die- ramp. Ja, dus op die gebied en ook sowieso met quote-unquote climate change, Yes. leugen, Ja. is ook dat mensen tot hun knieën komen. En op die manier zeggen ze, oké, laten we dan deze stap nemen. Dus eigenlijk alles wat we nu zien, inderdaad is dat we in de echt nu wel in de eindtijd zijn. Want deze oorlog is net om, weet je, die economische te breken, al die landen, zodat ze kunnen buigen toch uiteindelijk voor het systeem. En als je eten kan controleren, en ja, sowieso zien we ook al die bombs vallen op de stroom, de stroomplanten en gas. Dus je breekt de economie en degene die de macht heeft, dan gaat die economie draaien. Dus je moet onder hun vallen om te leven. Ja. Om te kunnen leven en sowieso, je hebt die andere arm, dat is spiritualisme. Ja. Dat je die mensen kan controleren in hun religie. Dus zoals zuster zei, sowieso, als je ook zei, achter de scherm zijn ze al samen. Ja. Maar die grote groep, die dan niet samen is, laat ik zo zeggen ook, voor example. Onze kerk, de grote, dus wij hebben niet gekozen om onder de United Nations te zijn. Ja. Ik heb niet gestemd, jij ook, iedereen niet. Nou. Maar de leiders wel. Ja. Dus nu kunnen we zeggen van oké, nee, niet. Maar er komt een tijd, toch dat de kerk Daar naartoe gaat. Ja, dus ook de Adventiskerk zal ook eigenlijk bij die United Rome Nations helemaal behoren. sluiten. Juist. Ja, Dus dat is dan heb- profetie. Juist, dus dan heb je van alle kerken, zoals Openbare 18:4 zegt, come out my people. Dus je hebt ook mensen die komen, aansluiten met die eindtijd, laten we zeggen, die, Remanentes. ja, de finale, de Remanent. laatste remanent. Dus we zijn echt in deze, In deze tijd. ja, Ja. En zoals je zei, de etensysteem, hè, de food chain. Wisten jullie dat halal gewoon de naam van een demon bevat? Hoe heet halal? Halal was een demon. Dus om halal vandaag te eten, zit je onder een demonische circuit om eten daar te kopen. Ja. Alleen dat zeg ik, hè. Zelf gaan studeren, dit stuk, Ja. maar halal komt van de god halal. En laatst heb ik een preek gezien van een moslimse jongen, die is convert naar Adventist. En hij heeft het helemaal
bijbels uitgebreid uitgelegd. Men at, dus de moslimse mensen aten halal, omdat tussen haakjes het is een eten die wordt gezegend door God. Maar de waarheid daaronder is dat de duivel al lang zijn plan heeft gemaakt onder de halal, om het halal te geven. Dus zelf onze eet nog steeds is die van de christenen, die zelf planten en zo hun eten, niet daaronder. Maar als je vandaag afhankelijk bent van de Jumbo, de Zeeduizen en de Albertijn, je zit al in dat systeem. En dat kan ook daarna zijn de mark of the beast. Want je weet niet welke gelatine ze bijvoorbeeld gebruiken. Of welke vet ze bijvoorbeeld gebruiken. Of welke E-nummer verkeerd in. Want als ik iets eet met E-nummer 302 bijvoorbeeld, ben ik mijn cellen van mijn lichaam aan het verbranden. En wat ben ik dan? Ik ben niet de huis en de tempel van de Heer. En om dit tegen mensen te zeggen, het is moeilijk. Het is moeilijk om tegen mensen te zeggen, als jij niet gezond bent, de Heilige Geest kan daar niet in leven. Want ziekte heeft alles te maken met zonde. Het is de ware aard, het is de uitkomst van de zonde. Dat zegt de Bijbel, dus de Bijbel zegt niks anders. Maar het is niet makkelijk om dit aan mensen te zeggen. Dus soms moet je echt dat stuk presenteren op andere wijze. Ja. Dat over voeding is een hele moeilijke onderwerp. Ja. Want vandaag de dag komt er heel veel naar buiten. Ja. Wat ze allemaal, pesticiden, allemaal dingen wat ze gooien in En groenten. Dus eigenlijk niks wat we eten is nog goed. Je afwasmiddel, je schoonmaakspullen, je kleding, alles. Je kleding is met plastic gemaakt, al die kleurstoffen. Je huid is natuurlijk een levende cel. Dus eigenlijk alles is slecht wat we doen en wat we binnenkrijgen. Maar ik was een tijdje dat ik me een beetje gek ging maken. Want ik denk, niks is meer goed. Dus dan ga je wat meer betalen. Maar op een gegeven moment is het gewoon niet haalbaar. Ja. Dat ik heb gezegd van God, ik probeer mijn best te doen. En zolang ik zelf dingen kan maken, dan doe ik het. Maar daarom zegt God, deze wereld is niet van ons. Want het wordt alleen maar slechter en slechter en slechter. Dus ja, we moeten de dingen weten, maar we moeten ook realistisch blijven. We kunnen niet alles op een gegeven moment afsnijden. Want het gaat gewoon niet. Nee. Ja, maar en dat is het punt. Want kijk, obedience heeft daarmee te maken. Want the Lord had told you, go and plant your food. Go and grow your gardens. We didn't do that. We were lazy. Yeah, we wait on that somebody else did it for us. And today we cannot break that from van een dag naar een dag. Want we kunnen niet. We zitten al in die structuur waar iedereen is naartoe gelopen. We behoren in de grote massa. En van God, vandaag vraagt God jou, kind, kom terug naar mij. Ga daaruit. En wanneer hij zegt, uit Babylonia, betekent uit dat leefstijl die je zo commodo hebt geleefd in die tijd. Eruit komen, zodat hij diegene is die ons kan gaan leiden. En de Bijbel zegt ook al eet je iets die niet goed is voor je lichaam, ik zal voor jou zorgen. Maar het gaat alleen maar gebeuren als je wat doet, zuster Naomi. Als je gehoorzaam bent. Dat is ook zo. Je moet gehoorzaam zijn. Maar ik denk ook, ik ben het wel eens met Eliana ook. De manier van presenteren aan mensen is ook heel erg belangrijk. Want ik heb echt met hele fanatieke mensen te doen gehad op het gebied van kledingreformatie en etenreformatie. En dat wint niemand uiteindelijk voor het evangelie. Het duwt mensen verder weg dat ze denken, laat maar zitten, het is toch niet haalbaar. Ja. En ik denk dat we als gemeente heel erg genuanceerd moeten zijn daarin. Er zijn een aantal dingen die specifiek voor bepaalde ziekten waar mensen mee struggelen niet goed zijn. Maar als ik gewoon kijk naar de Bijbel, dan kom je in ieder geval op een plantaardig
dieet kom je uit. Ja. Dierlijke producten schrappen. En zoveel mogelijk ook rauwe dingen verwerken in je eten. voedselpatroon. Genoeg water drinken, maar dan heb je eigenlijk wel al de basis. En ik zeg gewoon, maak het niet te gecompliceerd, zeker voor mensen van buiten niet. Ellen White zegt juist, kom zo dicht mogelijk hun tegemoet. Ja. Ook al moet je nog rijkere maaltijden dan wat eigenlijk strikt noodzakelijk is serveren, maar dat moet je voor buitenstaanders doen, want anders is die stap te groot. Probeer niet hoe ver je kan verschillen, maar hoe dicht je bij hun kan komen, zonder principes te overtreden. En ik denk dat dat een heel belangrijk uitgangspunt is. Als mensen in ieder geval geleerd kan worden om plantaardig te eten, heb je al een enorme stap voor. Weet je hoe goed en hoe liefdevol God is? Als je plantaardig eet, ook al zit het met pesticiden, zuster Eliana, de groenten en de fruit hebben een automatisme in antioxidantenverwijderaars. Dus als je gehoorzaam bent in je eten, ook al eet je iets die is gespoten met pesticiden en bevat dat, de groente zelf trekt het eruit. De fruit zelf haalt het eruit. En dat is liefde voor ons, van de Heer. Dat is grace. En de punt is, wanneer wij gaan gehoorzamen, kan de Heilige Geest bij ons zijn. Hij kan niet bij iemand zijn die niet gehoorzaamt. Dus, en dat is de ware feit van de Bijbel. Want het is heel moeilijk tegen iemand te zeggen, ja, maar als je zo doorgaat met deze lifestyle, met dit ongehoorzaamheid, terwijl je het zwart en wit leest, de Heilige Geest gaat niet bij jou blijven. Het is heel moeilijk om dat tegen mensen te zeggen. Maar het is niet mijn waarheid. Het is waarheid van de Heer Jezus. En Hij heeft mogelijkheden gemaakt, want Hij wist wie jij was, wie ik was, wie hun waren. Dus om ons een betere leven te gaan geven. Ja. Coming back to the issue of Muslims, Can you speak English? I have to go to the toilet. Okay, I will speak English. the connection between the papacy and the Muslims is that Muslims, or anybody, also including Muslims, in the 32nd and 30th degree of Freemasonry, they are pledging loyalty to the Quran Ja. when they are initiated in those levels, for example. And the papacy, through the Jesuit order, is controlling the secret societies. So high-profile Muslims, when they are initiated in those levels, they are, of course, sitting in those secret societies with Jesuits. Ja. And that's why, as you said, and Brother Stephen said, behind the scenes, they are quietly carrying on an agenda that the main population doesn't know. Even though those who are awake can see the steps clearly taking place. But the connection between Islam and the papacy is the secret societies. Yes. Yeah. Yeah, secret. And so like the question of the book was asking, can you read it again, Sister Naomi? The question from this Adoración a Bestia. I think 19 or so? 10. Then how long was the leopard-like beast, the papacy, to reign before receiving a deadly wound? Okay, two questions from the one of adoration. What does the beast want? Something like that. In papiamento. Kiko e bestia What aqui. kind of power did the leopard-like beast have between 538 and 538 and 1789. 98. 98. Oh yeah, what will happen to is that what will happen to the names of the individuals who worship the beast? The papacy? No, not yet there. I'm not yet there. I'm on the adoration. But don't mind. What we eat, what we obey to, is what we are giving our adoration to. Worship to. Sorry for the adoration. My mom will be laughing now. Worship.
what you do, if I today, God tells me in Genesis 1:29, you eat seeds, fruits, and plants. And today I am not eating fruits because Leviticus gave me some permission there. And that permission that Leviticus gave me, I will do it with the fat and the blood, because I'm buying it in the jumbo of the Albertijn. And they doesn't know what the Bible say, how you have to kill the beast. Dus if I'm doing those things, if I choose knowingly that God says you have to do A and not B, you are giving your adoration to the beast. Because if you don't give it to God, there is nothing more between. It is or God or the beast. Dus you can point the finger on Sister Jennifer. You are presenting this too hard for me. But it is not my word. It is the word of the Lord. And he says, if who doesn't obey me is not my children. Dus we can say everything, it is hard to do. It is because if we had give him the obedience from the first place, it will not be now hard for us. Because that is the kind of life we will know now. Now we had bound over the beast, and now we had other characters, other way of life, and that's why we say it is difficult to change. But nothing is difficult from God, for God. Yes? He says if you have a faith so little as a mustard seed, he can and will move everything for you. So I will finish the Sabbath school lesson today till here. I wanted to finish it completely, but it's a theme I love, I like. I love to present it. Dus I will go on the next Sabbath that we will be here. Yes? Let's pray as God. Dear Father in heaven, we thank you this morning to be blessed with your presence, to have your words so we can learn from it, so you can teach us how we have to do so we doesn't adorate the devil. We don't want to be with him. We want to be with you, God Almighty. When you come in the heaven, I want to be my name on that book, and you say, Jennifer, welcome, my child. Please, Lord, we asking you on this Sabbath to help us to be prepared, so as Luther was, so as other of your great men who stand up for you was. Help us have that character of you. Help us shine that light of you upon everyone. We thank you for everybody in this church this morning. You had guided them to this service, and you know why, God, because you know us. So help us, Father, in Jesus' name, amen.